Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten stil. Deze weken ben we een hele week lang, alle dagen, bij Frieske muziek in Eersterik. Knettergekke oudere jongeren. Eerst moet je van de jongens, de derde maar die muziek zijn, maar dan even een dijen kletsen. Binnen de hele week in Eersterik, bij de Fjouwe Troubadours en Griet Wiersma en Anneke Dauma. Joet given uit Salzburg en daar is Mozart binnen. Joet volg je bij Jaap Lauwers en Gurbe Douwstra. Gurbe, wat? Het zijn zo, als je hem de kans hebt, maar Papageno-plaats op ziekje. Dit ligt zo. Hey. En Afken Harm Winia. Ik heb toen in het begin direct gezegd tegen mijn man, ik zei, zie nog even 2 dingen doen vanzelf. We kunnen thuis op de bank zitten blijven, het is zo zien. En we kunnen, ik zei ze, wij stappen de deur uit. En het is wel iets waar ik nog eens een keer wat meer mee doen wil. Maar beelden uit mijn of ondertekens uit mijn bandteam. Ja, mooi met je leren leven. Zo moeilijk. Die gedrevenheid is er gewoon nog. En meestal is het ook best, daar zit je dan soms een keer zaterdag mee in de kroeg. Hoeft net voor doen? Nee, hoeft net voor doen. Als dat ik wel eens drukker aan, ja, ik had ik wel eens drukker aan. Maar ja, en? Ja, en we moeten eerst maar eens even goed zien wat we eigenlijk binnen. Even zien. Nou, we kunnen gewoon hier langs die Heilbronstrasse. Nee, Heilbronnerstrasse. Dan kunnen we helemaal aflopen. Daarheen? Ja. Nou, dan gaan we. En dan gaan we de bocht om. Harm en Afke speren de stad in, want die wil een kasteel beginnen op een berg. En het Mozarthuis. Maar Gurbe wil eerst nog even onthouden waar de bus ik maar wist hier. Als we al verdwalen, als we al verdwalen, dan zie ik weer het wetter op. En die bregen. En dan zit een stroom meer in. En dan zit een stroom meer. Ja, het zit een stroom meer in en bij die bregen rug zo. Dan moeten we weer bij Henk en de bus weer uitkomen, zo je zeggen. Harm en Afke viel haar aardig de baas in Salzburg. Ze rennen zat terug het reden stoplicht. Ja, die mee dan anders. Ja. Ah, niks. Ja, dat kun je wel denken, maar ja, daar staan toevallig 2 polities. En we werden gearresteerd en met al uw spullen niet leveren. Ja, Harm heeft zich Flauwekul niet nog hoor. Harm en Afke binnen dol op musea. Ja, maar ik ken het in het museum. Het is janken. Dus kom ik er ook naar in. Nee, nou dat vind ik altijd. Ik kom nooit in het museum, vind niks aan. Tja, geen museum voor Harm en Afke. Maar hoe fixen we dat? Want de Friesk-talige Granger Herman ziet er wel museumachtig uit. Wil jij in een museum, Herman? Ach, als je dat interessant vindt. Nou, wij niet. Ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, Dus, ik ben in zoveel musea geweest. Nou mooi, een kasteel op een berg is ik volle leuker. Ja, maar we zullen wij heen. We zullen toch ook... Ja, naar boven. Straks. Nou, zo mooi. Dit is Papageno-plaats, jongens. Alle dromen komen uit. Ja, dat weet ik niet meer. Dat is veel lessen in Oostenrijk op Papageno-plaats. En een hele beetje hadden zitten, net toen, vorige keer. Ja, nee. Krijg je net wel zo'n Papageno-plaats al. Nou, ik zoek nog een cadeautje voor mijn buurvrouw. Ja. Want die verzorgt mijn huis en mijn kranten. Nou, dan zou zoiets natuurlijk wel leuk wezen. En niet altijd, je kan ook zoiets doen. Wij verkochten altijd heel veel van die kleine doosjes Ja. met even 2 bonbonnetjes erin. Niet helemaal maar. Is niet? Nou ja, dat zien we straks terug. Ik ga niet met spulsjammer, want als het op zon begint te schieten met die dingen. We zijn in de stad van Mozart. Hoe zit dat eigenlijk? Har Gurbe en Jaap een mening over klassieke muziek? Mening. Mening, blinder. Mening. Dit is wel heel fier, Herman. Mening, hij heeft een mening over, hij heeft er verstand van. Nou, verstand van heb ik net. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb gekeken wat Doeren. Dat is Doeren die weet van klassieke muziek al zo'n soort meer. Dus ik krijg al even zo'n handig ben ik nou wel. Hoe zit het met die Mozart? Wat zijn de hits? Oké, wat ben de Ja. hits? Wat ben de hits voor Hij Mozart? schiet, nou, hij had, weet toch wel in die opdracht schreeuwen. Blijkbaar, hè? Die opdracht en nou ja, als dat hij was, dan krijg je dat en dan schreeuw ik dat. Is mij verteld. Maar een kleine nachtmuziek is van Mozart. Ja, dat wist dan- ik ook, maar... En dan houdt mijn kennis op. En ja, mening, nou, nee, ik zit weer heel vaak zeggen van nou, ik draai eigenlijk alles wel. En dan soms vind ik het heel prettig en ja, op mijn rest als ik dan wat klassieke muziek opzet. Ik net. En dan moet je dat leren, wat er zijn, maar
mag dat net leren. Ik denk, als ik dat mooi vind, zoek het ja, draaien. Ja. Pianomuziek, klassiek, net ingewikkeld. Dat vind ik wel mooi. Maar, en dan Chopin, maar vreeg je net wat van Chopin dan? En ja, met alle respect, André Rieu, we zullen de grap net met je. Nee. Dus zoals deze riool. Nee, dat wil ik net zeggen. Dat is toch helemaal net wat ik zeg. Dat things voor mij, dat ken net. Hij dus een beetje de hedendaagse James Last. Ja. Die Ja. alleen ik Supermerkmuziek. En daar kan je natuurlijk van alles van vinden en van zeggen. Maar omdat het succes had, is het ik wel bot te respecteren. Prima. Mozart maakt een protte muziek in opdracht. Kurben Jaap doch dat ik wel eens. En hier is wat vriend heb ik mij Auk Peenstra op een paardwedstrijd in de Schreeuwster. Ja. Van die boekenweek. Ja. En die hier doet het boek over, hoe heet het, waarom is Sieteborn. En we zijn bijna op Sieteborn, een buurtschapje daar bij Grauw in de buurt ook, of aan de andere kant van het water dan. Ja. En dan gisteren praat mij en dan zitten we together op een paard en dan denk ik van ja, dan maak ik wat met de aan. Ja. En uiteindelijk is daar thuis uitkwam. Was zo van de week al spelen. En het avontuur. Ja. Dat bent wel iets, want dan denk ik van maak ik iets waar met mijn jeugd. No? Ja. Dus dan word je op die manier wel wat dwongen om... En dan levert het op. En dan levert het wat op. Dan levert het wat op. Ja. Thuis weer van mij de week Noord-Eerst in Drachten. Roegwij tussen de Stationswij, de Kaden, de oude Noorderdwestveert en de Ringwij. Het zit wat in het vestkant avontuur. Ik heb een heel prettige jeugd gehad. Dus, Als ik het tuinpaard nodig uitrin en dan stiekem terug het stek, ben ik om een samma oer de dik. Mem die shot de das net, klap het kleden op het rek en ik was samma bij je in een week. Maar stel Johannes Bimbam op zijn zwarte hege fiets. En dan komen de beelden weer om, er komen namen weer om. De bijnaam die ik in het vestkant avontuur zette, Johannes Bimbam. De net al te figuur die in de tijd door Drachten streunde. En Zwarte Jan de Olieman, dat zijn dan de dingen die weer omkomen. Ja. En wat ik me inderdaad wel herinner, dat ik dan... Ik ben de jongste van VALB en dus had ik dan, men moest er aan denken dat ik net de dik op vlieg. En ik kreeg dan echt zo'n tuchtje. En dan kwam mij zijn touw en ik zie het vers door de liedenpeel. Ja. Koos krek net aan de diktaat. Nee, ik weet. Als het net pikken proberen, hoe dat nee. Ik weet het hoe ik dat bezocht. Ik zal ook het weer van bezocht, hè? Want ik weer een droog jongetje, heb ik begrepen. Maar, neem ik shot zo voor mee en dan proberen heel het erin en dan nee, ja, het pokken. Christmas in Salzburg. Hoe is mogelijk? Je moest even een foto van mij zien. Hey. Ik vind het heel apart. Staat erop. Mooi. Okay. Wij zijn in oktober 46 getrouwd. En dan ben je 49 jaar. Bij elkaar. 49 en heel. Bijna 50. Bijna 50 hier ben we bij elkaar. Maar de verkering die erbij rekenen. Het trein heel die verkering had? Ja, lokaal. Het praten gaat net makkelijk voor Harmwinia. Dit komt terug de verkeerde medicatie bij een hartoperatie. Daardoor kreeg er een bloedpropje in de hersens. Ik kon niet praten, alleen bloed voorbrengen. En dan zei ik gewoon, oh, en dan kroegen ze zo. Ik heb toen in het begin direct gezegd, mijn man, ik zei, zie ook even twee dingen doen vanzelf. We kunnen thuis op de bank zitten, blijven te zorgen. En ik zei ze, wij stappen de deur uit. En mensen zijn nieuwsgierig, die willen alles wel weten. Maar het is net altijd een belangstelling, het is een soort nieuwsgierigheid. Ik zei op een gegeven moment, het is moeilijk voor mij ik natuurlijk om dat al te begrijpen en wat hij wil en dat. Maar ik zei, hij kon net meer rechts schreeuwen, dus het moest links. En dan zei ik, dan moest even een punt opschreeuwen wat het om gaat. Ja. Het wie wat het briekalje, maar dan kon ik begrijpen wat het omging. Ja. En dan kon je daarop terugbouwen, want anders dan hier steeds misverstanden. En dan kreeg je van die rare situaties eigenlijk. Hè? Maar ik zei, ik krijg me er wel mooi, want hij kon dan niks zeggen. Dus ik zei, ik krijg me er wel mooi. En dat ze dan dacht ik, dan zei ik altijd van, nou mijn mama net zo lang stingen, we moeten terug in. Dan zei ik dan, nou en dan toffelen we mooi verder en we gaan steeds een eindje verder. Wist wel, eerst net een liedje dan weer iets groter en zo een beetje opbouwen. Ja, en toen later had er constant therapie kregen in Bloemkamp, maar we in Balden dus. En nou, die gingen we op de fiets heen. En dan hier kan bij het schouder, want hij kon net de Erenbroeken.
En dan fietsen we de stille kant om. En dan gingen we zo naar het Blomkamp daar. Ja. 4 cappuccino. Nee, hij gewoon. Wie? Herman Dreumel? Oh. Een café. Een. Café. Eén café? En 3 cappuccino. 3 cappuccino. En 2 appelstrudel. Is paard wezen mooi. Herman! Jongen, bist du auch ein Salzburg? Ja. Wie is mogelijk? Natuurlijk, maar dat allemaal. Normaal zijn we nooit een bekende in vreemde steden, toch? Nou wel, ja. Harm en Afke ben bij het huis van Mozart, maar dat had ze net echt terug vanwege die promotiedames. Ja, die middeleeuwse dames die weten natuurlijk net wat een tv-camera is. Die zijn ook een beetje. Woher sind Sie denn? Ik? Ja. Van Holland. Von Holland? Ja. Das kann ich. Hoe gaat het met jou? Goed. Das ist 2 Euro. Die habe ich auch selber gemacht. Ja, heute Nacht. Meine Freundinnen haben das Papier bemalt und ich habe gebacken. Dankeschön. Dankjewel. Ja. Maar hij moet er wel voor betalen, hè? Charmant, hè? Hij moet er wel voor betalen, hè? Ja. Ik ben al fan van Jaap van, nou ja, liefhebber van Jaap zijn versjes vanaf de eerste jaren. Het mandje was met Tasjoris bij. Dat is, poeh. 83, 84. Ja, 83, 83, zo wat. En liedjes als Famke en Ik doe het mooi wel, die staan erop ook wel. Zoals gebeurt altijd onverwachts. Ken hoe die, ken ik nachts, hey. Vooruit wiet, dan is te let. Zaad je te pakken, nou je wel ook net. Hey, Famke, maak eens mee verleden. Hierheen, Jok en Vlamke, Famke. Ik vond die teksten geweldig en de uitvoering vond ik fantastisch. Dus ja, toen heb ik hem vrij gehad om naar de studio te komen om wat noemen ze echt op te nemen. Nou ja, dat heeft ze zeker. Ik geloof ook zeker dat we 3 man van die hem, maar in totaal een 10 noemen ze dat erop. Dat ben ik wel zo weten. Ja, op zijn minst. Nou, dat is al uit die beginperiode. De mooie mix tussen humor en filosofie in zijn teksten, om het zo maar te zeggen. Ja, weet er altijd een mooie combinatie. Ja, weet er altijd mooi te combineren. En ja, is ad rem ook in zijn leerteksten. Het is nooit te laat voor een begin. Maar als je wist, dan krijg je begin ook gauw voor plakje treien. Het is nooit te laat voor een begin. Qua populariteit is Gurbe wel ontpieken op dit moment. Komt die piek er van Jaap Blauwe ook weer? Ja, maar ik ben nog altijd even gedreven. En met Driehoeveer is het betekenen van versjes, van teksten. En natuurlijk is ik een van de dingen die misschien wel maat een cd opnemen. Ja. Maar dat wat Gurbe in 2013 zei, in het begin van 2015, ja, ik heb dat al zo'n 2004 zijn nou. En ik meen het ik serieus. Alleen nog, de versjes heb ik. En ik heb niks, maar een gelegenheidsformatie met een Nederlandse bende. Fantastische muzikanten en ik net helemaal uit te zien. Ik een beetje uit de, met alle respect, uit de, net onaardig bedoeld, kliek. Dus ik met versjes aan, die heb ik ook zo wat. En een heel soort nieuwe noemers heb ik met die jongens al spelen. En dan moet het soort een keer gebeuren. Nou, dat is heel praktisch, zeg ik uitlezen. Ik heb op dit moment net het poetje mensen die daarvoor nodig is. Die gedrevenheid die is er gewoon nog. En meestal is het nou best, daar zit je dan soms een keer zaten je mee in de kroeg. Hoeft net voor te doen? Nee, ik hoef net voor te doen. Als dat ik wel eens druk aan, ja, ik had ik wel eens druk aan. Maar ja, en ik had ik wel eens heel druk aan. Ik had ik wel 70, 80 in de jaar. Vond ik aardig wat. Off the record vertelt Jaap ook nog even dat er eigenlijk net zo goed is om zichzelf te verkeepje. Off the record zit er net in. Off the record zit er net in. En er was er wat vregen en Adrem, en dat denk ik net met Adrem was, maar ik ben gewoon om, en Rijn had mij wel eens interviewd. En
Ik zei één ding, waarom? En de koor heeft altijd meer. Nee. De volgende vraag stellen. Nee. En ik denk, ja, wie zwager weer, wat dom jong. Dat is de kans om even uit te lezen wat vorst. En ik vond het, ik voelde me net zo gemakkelijk om het weer om te vertellen. Nee. Dit is het lied. Ja. En wat bedoelt u daarmee? Ja, maar als ik dat nog uitlezen mag, dan doet dat lied net. Nee. En dan kreeg je al gauw wat pingpong dingetjes werd terug. En dat ging me er net om de presentator wel mee. Nee. Maar dat weer meer mijn eigen onrust. Ik heb daar niks. Eigenlijk heb ik daar net meer beter verteld. Hier wij zeker ook een pingpong interview. Hier een pingpong interview? Nee hoor. Maar ik vond dat dit wel redelijk jip gaan of net. Nou, jip. We hebben toen de klassieke muziek gewoon en ja. We hebben het weer geen hele kwart antwoorden. En, nee. Kunnen we nog lunchen? Zeker, ja. Yes, voor mij een lunchen. Oh, Herman trakteert. Even checken. Wat is de duurste? Nee. Eerst moet je van de jongens, de derde maar die muziek zien, maar dan even een dijen kletsen. Ze komen er nou achter dat ze het Mozarthuis lang voorbij rondbinnen door die aantrekkelijke dames. Bij wij het Mozarthuis ben wij al voorbij. Wij weer het Mozarthuis al. Maar we zijn hier. Ja, we zijn hier en we gaan naar daar. Ja toch? Had ze toch aangegeven? Nou, het Mozarthuis komt nog wel. Eerst maar eens op zoek naar die kabelbaan van het kasteel. Left, nog een keer left en dan naar de kabelbanen. Ja, dit is wel een mooi plakje. Ik vind het gebod als een hinders rookst. Odeur lokaal, hè? Odeur lokaal. Odeur lokaal. Odeur lokaal. Ja, daar staat hij al. Ho. Er was niks. Ja, 2 keer links, zei die man. Ja, maar hij kwam later bij ons en toen zei hij, dat is het museum. Jullie moeten die kant op, hoor. Zou ik die kant op? Oh, we rennen de verkeerde kant uit. uit. De eerste verkeerde kant uit. Oh, we moeten weer waarom. Dus je lopen gewoon bij je straat. Dan gaan we weer terug. En dan machine. Vooruit. Hup. Rennen. Bliksem. De wereld is van mij. Huppakee. Valderie. Ha ha ha. Valdera. Valderie. Valdera. Maar het zal ongetwijfeld heel oud werden, maar het zit er alleen zo fantastisch onderhouden en restaureerd. En ik vraag me af wat zo oud is. Hey. Ik weet het. Ze had dat deelplanten, toen wij er aan het weer, dan had ze het een beetje oud maken en het zit er wel heel net. Trekje 82. Voor mij is hij bij de poort, jongen. Zo het zou hebben. Ja. Hansie speelt ook wel. Hansie speelt ik eigenlijk. Hansie. Mijn wandelschoenen aan. Dan rent Anneke Dauma en is door de stritten van Salzburg. Oh, die kant? Ja, nee, dat is er vlakbij. Oké. Ja, een hele mooie muziek. En dat is super leuk en ik heb er echt een hele mooie ketting. Anneke checkt nog even de route bij de man. Nee, maar nee. Als naar de bus was, was die al dan. Er is hier een stekker in de bus en dan... Nee, hè? Nee. Ik heb honger die oriëntatie. Nee, du gist, als de waarom was naar de bus, het was makkelijk vinden keren, dan gist hier naar het Wetterta en dan gist bij de... Het even een ziekje geweest, maar we binnen er. Hè? En dan een hele klauw omheen. Ja, en die eerste Riekse kaartaanstellingsinstallaties zijn ook niet zo makkelijk. Dan moeten we erin staan. Rapmaren, denk ik. Heb je al nog? Hij gaat maar om, nee. Oh, ik moest gewoon terugrennen. Oh, we hebben gang er aardig in. Hè? Ja, je hebt wel gang. Oh, dat is wel mooi.
leuk van het bouwen, joh. Mooi man. Oké. Op die bal. Hey. Afke had ik nog een paar goede tips voor de fotograaf. Maar ze gewoon knippen hier, dus dit vanzelf wel wat op. Want je ziet dan niet wat erop zit in de scène. Als het ergens op rechts, dan komt het wel goed. Laat maar eens in de bril houden. Hè. Er zit niks van. We gaan samen even het shoppen best. We gaan lekker hap gewoon. En toen zei ik in een standje. We ben dit hier 35 jaar getrouwd. En zo'n 30 jaar ben we verloofd. Want dat dien je toen nog in die tijd. En toen gingen we, ja werkelijk. En toen gingen we, hebben we een foto maken in sepia. In hele mooie kleren. En dat had ik nooit gezien ergens. En we komen hier en dat kost hier ook de waan. Ik zei, hoe zullen we dat doen? En dan zo'n 30 jaar later. Hebben we die in? Zullen we dat even zelf? Ja. Is het net mooi? Een sprookje. Een sprookje. Sprookje, hè? Bij het Salzburger Museum, ja, dan ben je vlak in de buurt. Dus vlak in de buurt, wie hoor je hem even in de peiling? Want je maakt al mij zelfs. Jo, hoi. Nou ja, dan hoop ik dat ik maar een goed uitlijn heb. Ja, Klaas en Anneke. En nog ik zijn van het Mozartbeeld even naar de... Wat wist ik wat te hebben. Dan even naar de rivier. En dan bij die bregen met die treien roene bogen. Hier, dat is rechtszo, dit is kant. Dat is nog goed, hè? Ja, maar goed komen. Het komt nog net helemaal goed. Ik zie hem alleen bij, jongen. Ja, blinder. Oh, dit ben mijn Oostenrijkse fans. Ja, waar ben je hem ongeveer? Ja, wist het zeker? Ja, dat dacht ik al. Want dan ren je hem eigenlijk weer de verkeerde kant op, nevens mij, hè? Hé, jee, wat heb ik het erin gemaakt. Ik ben nu de boeken. Nee, maar wij wachten net op Griet en Leo, die zullen dus ophalen. Ja, wij zien er maar toch wat zien. Wij wachten op Jim. Jim zullen dus ophalen. Gaan we net zijn. Moet je nou één gedachte maar. Maar dan mag daar langs, Leo. Ik ga hem de route om naar de route. Ja, nee, maar hij gaat gauw de bus in. Maar Klaas zegt, ik weet me nooit oriënteren. Leo zei hem eens nog, van, als je nou al net op tijd bent. Want dit moest eerst nog ontwikkelen worden, een hele nek. Ja, dat je al in de gaten. Dat is echt wel goed, Kaan. Sjoch mooi weer naar Frieske muziek in Oostenrijk. Want dan geven mij de groep naar de Swarovski Kristalwelten. Het zijn volgens mij allemaal bloesjes van Gerrit Joling. Kijk, hier komen ze allemaal voorbij. Het is best wel leuk. Als je erbij kan, mag je één houden. Ik probeer het wel af en toe, maar het is nog niet gelukt. Morgen volgen we de Ljouters Arnold en Sita Glas. Maar kijk, het is wel een hele slimme vrouw. Ze vraagt altijd 100%. En dan krijgt ze van mij altijd 10%, terwijl ze maar 5% wil hebben. En Pieter Wilkens. Dat er gewoon mensen zijn die altijd lieds gehouden worden. En dat slaagt het maar niet. Want ik ben er nou altijd. Ik zocht die morgen naar hier bij Frieske muziek in Oostenrijk.